Dan zien ze dat hij vanzelf kan die kloten weer. Dan moeten we er zitten komen. Dan gaan we. 3, 2, het komt nog vliegt heel hoog door de lucht. Hij vliegt en komt door de lucht. Over berg en dal klinkt horen gescholden, dus hij komt door de lucht. Hij vliegt en komt door de lucht. Er komt of vliegt hoog door de lucht. Hij vliegt en komt door. Ja, 3 kondas door de lucht. Er komt of vliegt hoog door de lucht. Hij vliegt en komt door de lucht. En hier komt de lucht. Hij vliegt en komt door de lucht. Hey. La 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 la. Gansnes komt ons door de lucht. En vliegt en komt door de lucht met de duimen zwaaien. Yay! La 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 la. De laatste vlucht voor de vakantie. Mayday, mayday, going down, mayday, mayday, mayday. En onze Petrus. Petrus, waar zijn we? Hop zo. Geregeld. Oké. Flight 47, Elvis going down. Boom. We wish you a pleasant flight. Welcome back. En onze elektricien kunt Petrus leggen. We zijn op Petrus Loes, ik vind het hartstikke leuk. Maar laat me toch alsjeblieft terug naar zitten. En zit op zo'n hemel, dat laat ik toch houden. We zijn zo gezellig, dan zet er gezellig neer. Ik heb een mededeling voor ene. We willen eens even kijken, ene van u is deze beurs kwijt. Daar zit een sleutel in, nog geen 34.000 mannen. Maar lekker wel. Dit zwart beursje met sleutelen, dat is hier gratis af te horen via je achterhoofd. Onze elektricien zegt Petrus Loester. Laat me terug naar zijn rol.